Haal op. Gelijk. Mooi gelijk jongens. Gelijk. En 1. En 2. En 3. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Maar boven het leger boven het water waarom jetsen. En 1. En 2. Net een heek binnen. Nog een dus maar denk weer. En 6. En zo. En 8. Ja, het is net verzeild natuurlijk. En dan heb ik nog gelijk, maar het zie je maar, dat valt net uit dat er nooit in gaat. Nee. Nee. Want de meesten hebben het er nooit in, of? We hadden geen 0 ervaring. Johan, even opletten. Bestuur de maat. Jo. En 3. En 4. En 5. Dit komt erop aan, hè? Ja, best wel. Ja, doe wel eens oefenen en wat beter worden. En dan we de zaak een beetje in de macht hebben en we houden het vertrouwen erin. Dan boven een wedstrijdje maken, maar vallen hier. Ja, volgende hier de hard hè, dat is toch Willem. Ja, tak hem hier. Dat is 4-4, maar dat doen we volgende hier uit. Hel je maar even op, jongens. En gelijk. En 2. En 3. En 4. En 5. En 11. Gelijk. Gelijk. En zit hij altijd op dit plak of ben je ook concentreren? Nee, dit is mijn plakje. Ja, Best uitzacht. ja, dat voel ik ook. Delegeren, hè. Gelijk. Net een heen boven het water waarom, jongens. Vlak boven het water. Ik vind dit eigenlijk wel bijzonder. Ja. Het bootje is in 1942 uit Moddergat bij Helle. Gaat een hele roemswerving maken. Als jachtje. En nu weten wij waarom in nationale staten. Gelijk. Ik tel hem daar jetzt, hè. Gelijk. 2. 3. 4. Toen we de boot kleden, we restaureerden en ze wisten net wat ze ermee moesten. Nou, ik zei, ik vind het mooi aan boord, dat vind ik interessant. Hè? Een stukje geschiedenis en cultuur hier uit de buurt. Waar ik zei, als ik nog een ploegje bij wat krijg, dan wil ik er wel maar roeien. Want eer weer natuurlijk echt een reddingsboot, hè? Van Moddergat. Ja, ze hebben wel leuke reddingen dienen. En de mooiste redding vind ik dat we met deze boot, dat we in 1931, toen hadden ze 5 Zeeuwse mosselviskers uit Zierikzee hadden ze redden. Maar een zware storm. Echt met dit bootje. Maar dit bootje, ja. Nou ja, dat is het leukste. Dat is een boord met een verhaal. En, we hebben eigenlijk nog steeds viskers aan boord. Uit het Warbaai, een peer ervan. Ja, ik vind het mooi, ja. Gelijk. Gelijk. En 1. En 2. Roeien bliksem. En 1. Op naar het koude biertje. Ja, nou ben ja. Hoe schrijven we net voor donker? En 4. En 6. En 7. En 8. Ja, goeie. Hoi. Wat zit hier te gebeuren? Even proberen de auto te repareren. Maar het lukt niet, dus ik breng hem naar de garage. Maar wat is er gewoon? Startmotor is stuk. Dat meen je niet. Dus dat is eigenlijk het enige. En hoe lang heeft het sleutel in West?
Ja, ik heb er alleen nog onder gekeken hoor, maar het is mij te veel werk. Ik breng hem maar weg. Ja, het zijn Franse auto's en dat moet je eigenlijk gewoon niet hebben. Franse auto's is lastig, alles is dicht op elkaar gebouwd. Je kan overal net niet bij. Je kan beter gewoon een oude Mercedes hebben. Die hier in de schuur staat. Wie doet het wel? Dat is ook een project waar ik mee bezig ben. Ja, hij doet dat wel hoor, maar hij is niet meer gekeurd. Nee, je bent wel een van de projecten. Ik ben wel van een project, ja. Ik heb hier ook nog een bootje liggen. Daar ben ik ook nog mee bezig. En even een vraag onder vrouw. Je wilt er ook wel eens een project aanmaken? Ja, Ja, dak. ja, het dak en het huis. Dak is net gedaan. Die we 2,5 jaar terug hebben gekocht. Kozijnen vervangen en opgeknapt. Dus er worden absoluut projecten afgemaakt. Maar zodra er een auto of wat dan ook aan wordt gesleuteld, daar gaat wel wat langer overheen.